De Republiek Suriname heeft de herschikking van haar schulden aan India afgerond. Na het officieel bezoek van president Santokhi aan India in januari 2023, waarbij besprekingen zijn gevoerd met president Draupadi Murmu en premier Narendra Modi, is op 15 maart 2023 de herschikkingsovereenkomst met betrekking tot de bilaterale leningen, bekend als de kredietlijnen, door beide partijen getekend en gefinaliseerd. De herschikkingsovereenkomst over de resterende faciliteiten, de Buyer's Credit Lines, werd op 2 juni afgerond. India heeft alle bestaande looptijden en betalingsachterstanden van Suriname herschikt. Het betreft hierbij een totaalbedrag van $39 miljoen. President Santokhi participeert deze week op de Bahama's in de US Caribbean Leaders Meeting, een ontmoeting van CARICOM-staatshoofden met de Amerikaanse vicepresident Kamala Harris. Op donderdag 8 juni heeft het Surinaamse staatshoofd de vergadering toegesproken. Als we echte duurzame economische welvaart in onze regio willen creëren, moeten we ons denken en handelen veranderen, zei Santokhi, die concludeerde dat de regio economische groei moet bevorderen, gebaseerd op binnenlandse productie en inkomsten. Johan Rozer van het Nationaal Comité Slavernijverleden reist binnenkort af naar Nederland om de komende week deel te zijn van de vervolggesprekken met het Nederlands kabinet. De Nederlandse overheid houdt op 15 juni opnieuw een bijeenkomst met betrokkenen over het slavernijverleden in het Zuid-Hollandse provinciehuis in Den Haag, waarvoor ook andere belanghebbenden uit Suriname zijn uitgenodigd. Onderwerp van gesprek zijn de stappen die zijn gezet na de excuses die op 19 december zijn gemaakt. Volgens Binnenlandse Zaken wordt dan ook vooruitgekeken naar het vervolg. Op 1 juli is het precies 160 jaar geleden dat er formeel een eind kwam aan de slavernij.